Windmeren 100 jaar, misschien wel ouder en blijven monter en gezond. Als die mee 100 jaar of nog wat ouder, dan pieken we nog lustig rond. Wie weet het hoger en wie, want onvoegelijkheid niet. Een remkoker heeft en een vrije vuurtje door, weet die door dan nog. Windmeren 100 jaar, misschien wel ouder en lieve monter en gezond. Als die mee 100 jaar of nog wat ouder, dan pieken we nog lustig rond. Gezien dit beslist, wat beter als we nu al zien. En wat zeker is, al wat beter, maar 30.000 nemen spien. Kom op, allemaal. Windmeren 100 jaar, misschien wel ouder en lieve monter en gezond. Als die mee 100 jaar of nog wat ouder, dan pieken we nog lustig rond. Wie weet de koper aan die, want onvoegelijkheid niet. Een remkoker heeft en een kleine puurtje door, weet die door dan nog. Windmeren 100 jaar, misschien wel ouder en lieve monter en gezond. Als die mee 100 jaar of nog wat ouder, dan pieken we nog lustig.